Het is lang lien dat er in Snits zoveel taskogers kwamen op een volleybalwedstrijd. Want de sporthal zit grootvol van deze vierde editie van Snits in Sliedrecht. En hier draait het alweer om. De beker. En die krijgt nog even een mooi ereplakje. 2 tafels op elkaar. En daar zit hij dan. De kampioensbeker. Makken in 1948. En eerlijk is eerlijk, zo shot hij direct uit. Het kan zelfs zomaar dat er een eind komt onder de titelrace van de equipe van coach Petra Groenland. De ploeg zit met 2-1 achter in deze best of 5 serie. En willen ze nog een beslissende 5e wedstrijd uitdwingen, dan moet er vast woen worden. Hoe? Dat maakt het niet uit. 2 keer achter elkaar binnen Snitsers voor Sluimvoort spelen trots Sliedrecht. En Groenland wilde nou in elk geval een echte wedstrijd van mooitje. En maakt het haar in de eerste set een paar keer goed leuk op de skiesrochter. Als je elke keer op cruciale momenten de bal weer tegenkrijgt, er staan gewoon 4 lijnrechters omheen. Geven gewoon touché aan en mevrouw die gaat gewoon weer een eigen spelletje spelen. En fluiten en doen. En dan denk ik, ja, je hebt 4 mensen die er rechtop staan. Die kunnen het exact zien wat er gebeurt. En dan moet je niet je eigen ding gaan doen. Hoe dan ook, Snits begint net goed onder de wedstrijd en zit in no time met 4-0 achter. Maar ze knokken haar een goed vrom in die eerste set. Komen zelfs nog even op vastsprong, maar de nooi rint Sliedrecht toch weer uit. En de eerste set gaat uiteindelijk met 24-20 naar Sliedrecht. Sliedrecht is echt qua alles krek wat vierder als Snits. Ze hebben meer ondervinding, ben krek wat sterker en, echt net onbelangrijk, Sliedrecht had een volle hegere begrutting als de Snitsers. Maar in de tweede set toont Snits veerkracht en komen ze op vastsprong, 23 noggetje. Sliedrecht, mooi, Gommans onder service. Dit, de smash van Roos van Wijnen, wordt goed pareerd. En dit is het kanon aan de orenkant. Nienke de Waard, het kanon van Sliedrecht. Het budget in elk geval de 23-20 voor Snits. Op een nij, Gommans. Bianca Gommans met de surf. De goede stop en dan de tip in van Hieke de Boer. Die bal valt goed. 24-20. Setpunt voor Snits. Opslag komt van Klaske Sikkers. Kind Snits, deze belangrijke tweede set pakken. De Waard nou vanuit de andere kant. En die bal valt goed. 24-21. Het god is nog maar treien. Koster, maar de service. De stop is moeizaam en dat werd oorstraft. Terug de Waard. Prima reflex, zo'n je van Ellen van Wijnen. Maar de bal had de groen al rekken. 24-22. Stadig on kroep Sliedrecht dichterbij. Nog altijd een vol setpunt voor Snits. 24-22. Sliedrecht met de service. Moeizaam. Oer het net. Kan Sliedrecht profiteren? De Waard. Nee. De stop is goed. En dan moet Roos van Wijnen het wan. Roos van Wijnen doet het. Het is de 24-22. 1-1 in sets. En Snits zit dan weer vol slijn in de wedstrijd. Maar de tweede set gaat op een nij naar Sliedrecht. Met 24 om Sontje. Groenland pept haar vrouwje nog een keer op. Van die belangrijke vierde set. En het is razendspannend. We pakken de stoorn op. Bij 23-23. Thijssen met de opslag van Sliedrecht. De stop is van Van Wijnen. En Van Wijnen slaat de bal boeten. Maar de bal is onrekken terug het blok van Sliedrecht. En dus 24-23. Setpunt op een nij van Snits. Venna Seinstra. Kan Snits er nog een vierde set uitslepen. De ploeg toont veerkracht. Daar kun je toch eens alleen nog maar bewondering voor opbrengen. Dan Van Wijnen staat die bal in het blok. Punt van Sliedrecht. 24-24. Het is spannend in de Snitser Sporthal. De surf van Nienke de Waard. Moeizame stop. Bult kan die bal alleen nog maar authentiek hoe het net in te brengen. En dan het kanon van de Waard. En dat is op een nij het punt van Sliedrecht. 24-24. Matchpunt voor Sliedrecht. De Waard met de surf. En die wordt net goed verwerken terug de Snitsersvrouwje. En dan is het oer en uit. Sliedrecht is de kampioen van Nederland. Wint in 4 sets van Snits en daarmee ook de serie. De vreugde is er bij Sliedrecht en de trend die bent er bij Snits. Maar toch kunnen de Snitsersvrouwje gruts wijzen op wat zij in de play-offs Charlotte na. Vijfde set had er toch sowieso in gezeten. Ja, dat is gewoon heel jammer dat het dan na die 4 sets voorbij is. Ja, we zijn er nog dichtbij om een 5e set eruit te halen. Maar het lukt ons uiteindelijk niet. En dat is ook de verdienste van Sliedrecht natuurlijk. Ja, je krijgt wel felicitaties op de tweede plek, maar daar kan je nu nog niet blij mee zijn.
En coach Petra Groenland had het na Ouderin nog altijd over het optreden van de scheidsrechter. Wat heeft u tegen de scheidsrechter gezegd? Dat ze heel slecht gefloten heeft. Wat zei ze? Niks, ja. Voor de rest niks, ja. Nou prima toch?